Welkom bij de DBO-show, de enigste show over Friezen en haar auto's. Joet kennen wij een doeleersblokje om bij Nico in Kalm. Ik sta nou bij het wetter en heb alles te maken met de auto van Joet. Kom maar mij. Hey Nico. Goedemorgen. Hey, leuk dat we mochten komen. Ja, tuurlijk, uiteraard. Dat was een hele speciale auto, ga ik jet. Het is wel apart inderdaad. Ja, Die, klopt. Ja. Die kan varen? Hij drielt, hij vaart en hij kan over de dik heen. Ja, klopt. Wij haast hem maken. Je niet ook een huis. Kunnen we er even zien? Uiteraard. Dus je haast hem Die maken. gaan meer op oprit te maken. Ja, kom mooi op de zijde draaien zo. Kom ik overal bij. Kom wel een beetje dichter mee, maar dat zal aan wel even. Maar je zit nou nog bij een maat van mij. Ja, ik zou graag zeggen, je zit hier net. Is dit je Dan gaan we nou heen. Ja, geef we nou Oké, heen. dan gaan we nou. I had a dream last night, I was piloting a plane, and all the passengers were drunk and insane. I crash landed in the Louisiana swamp, shot out. Dus dit is hem. Dit is hem, ja. Wat haast er al je rondien? Dan mag er een omheen erin. Hè. We hebben natuurlijk van alles omheen. Ja. Stel je voor. Zit je motor erin? Neem ik Ja, de aan? motor eruit halen. Ja, de motor eruit halen. En voor die plak hadden we al die pur en al die piepschoen. Ja, het ziet er mooi uit. Om het een beetje drieuwen te houden, ja. Oh. Nou, hier onder Christian, je hebt al je isolatie die in bij Ja. pur. Kijk voor draaivermogen. Ja. Dat er dus bloed drieuwen. Want het lijkt een vrij normale auto. Hier liggen dan vrij normaal, ja. En had ik een favoriet doeleersblokje op? Ja, mijn favoriete doorblokje om inderdaad. Bij de jacht halen erin en dan gaan we in het café. Oké, nou dan Ja. geven we dat wel. Dat is een goede plak. Nou, dan geven we erheen. Oké. Wat geven we nou dan? Dat is hem in hekje. Ja. En dan slepen we hem naar de jacht houden. Slepen. We slepen hem, ja. Oké, En dan nou, kun je een blokje om. Varen. nou go. Nou, je maakt het wetter in, denk ik. Ja, we zijn nu bij de jachthaven. Dat is zo'n mijn losmeidje. Oké, En dan trom maar in. En Nou, gaan we door. varen. Ja. lukt het alleen nog? Nee, ik kan per vrienden van me bellen. Die zoenen er even Oh, die helpen. helpen eventueel. Dus die komen eraan zoen. Oké. Dus dat mag helemaal goed in. Ja, ook zus al. Het best nou al rond de wand, Nico. Ik zal mijn aansluiten. Ja? Ik moet even onder een tank, benzine met haar. En ik zal mij vastzetten zodat we aan te varen kunnen. Oké. Ja. De rond met scherp, ja? Ja, dat was. Oh nee. Oh jee. Nee? I've been driving all night, my hands wet on the wheel. There's a voice in my head that drives my heel. It's my baby calling, stop here. Wat was nou eigenlijk in het dagelijks leven? Daar ben ik timmerman, die bultjes. Post. Ja, Timmerman. ik ben timmerman, ja. Oké. En waar riest hier eigenlijk? Of vaart hier eigenlijk altijd in? Eigenlijk met mijn vriend. Waar die vriend? Die hebben een wetenschap van nou ja, dat je een auto in het ruwe ervaren leven zonder de weinig middelen te kwam. En nou, die is nu van slag. Ja.
Neemt die vriendin ook wel eens mee? Dit was er net niet. Die doet er net Nee, niet. dit was er net niet. Oké. Nee. Maar ze vinden het wel heel leuk. Ik vind het wel leuk. Nee, hè. Maar ik zie hier al je trip, dat is om te sturen. Dit is voor sturen inderdaad. Dit is met de vesting doen een boordmotor en zo Ja. eigen sturen. Oké. Iets improviseren. Ja. En waar gaan we nou heen? We gaan nou de komende doen. Naar de kroeg. En groep. En Ja. dan ben die vriend naar de kant. Maar dat hoort er wel. Die zullen er ook ver zitten, denk ik. Oké, leuk. Ja. The road has got me hypnotized, and I'm spinning into a new sunrise. When I get lonely and I'm sure I've had enough, she sends a comfort coming in from above. But don't need no letter. Nou, je maakt er even uit. We gaan de motor even steken. Oh, haar motorpijp. Ja. Zal ik er wel eens even? Ja. Nou, dan wou je maar een glasje drinken gaan tekenen. Ja, dat is misschien wel heel Ja, lekker. Nico. Ja, jongens. Dus dit is het plakje waar je ideeën ontstien voor de auto. Je hebt het idee om stien terug te zeggen van het keer wel of het keer net. Nou ja, we hadden het al zijn van ja, wie muziekje wordt. En het is op die uur wel, ja, wel slagen. Ja, ja. En, maar je bent al jaar rond de 30, 40 jaar. Ga je met wat beter zit waarom deze leeftijd dan auto's ombouwen? Dan voelt het mooi dan. Ja, ik vond het wel leuk, maar We zitten in de eeuwige jeugd. Dus, je zit in de eeuw. ja, dus, Ja, wie wel. Probeer je. Maar wat ik me nou afvraag, je hebt nou dus deze auto ombouwt. Zit er ook nog wat oors op de planning bij de auto? net met deze al. Maar, Bij de auto net. Vleen, hè? ja, we willen eigenlijk van hier wel eens even een keer bezieken om te vliegen. Ja. Mijn auto. Net mijn auto. Oh, oké. I'm just thinking to myself, you know there's no one here to help. I'll try to think a plan up on my own, but I could never fix this all alone. If you never do a thing, Hoe is het leuk? Ja, ik vond het leuk. Een mooie voortgeweest. Ja. Ja. Jammer dat de auto kapot ging. Dat maar, is net oors, maar ja, kan gebeuren. vooruit. Ja toch? In ieder geval Hey. bedankt. Jij mij bedankt. Vies nou dat Nico de coolste of apartste auto had? Stem dan op hem via de social media. Wij binnen de Orenwieker weg, in Oordwarp of Stad, mijn orengast en natuurlijk een orenauto. Ont volgende week.